Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. People de partout, lève les mains en l'air. Remercie hip-hop, peut-être Dieu et ta mère. Ils m'ont donné un chemin dans la vie, des espoirs, de la joie quand on pouvait pas sourire. Ils m'ont montré un destin pour l'avenir. Toujours les questions d'argent, qu'est-ce que je fais pour l'obtenir? C'est dur des fois quand on ne sait pas pourquoi les flics m'arrêtent à chaque fois. Insultent mes potes Rasta, me disent de rentrer chez moi sans aucune raison. Alors un big up à ma famille musicale et livraison de bons sons. Ceux qui connaissent pas la honte de dire la vérité. On est sûr que lui qui sous-estime va bientôt assumer. L'année est 2007 et on est toujours dans le même climat. On fait plus confiance à cet état, j'en ai marre de tout ça. La politique s'agit de rien et on a quoi? Une vraie joie, je crois pas, je vois la cité qui brûle. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet bij mij een bijzondere gast onder de tafel voor dit Omroep Friesland Café. En de man die ik uitnodigen ha, die had in dit geval een mooi boekskreun, een boeiend boek, een intrigerend boek onder de titel Friesland Mijn Liefde. Ik had toen Oets Westerhof. Wij kennen hem als cultureel bestuurder van een heel soort organisaties, waaronder de culturele haardstad van Europa, een perieveling. Maar daar bloedt het net bij overal op Skilge, maar ik Pakhuis de Zwijger in Amsterdam bemoeit hij mee. En als ik zien cv vallen als een mat, dan kijk ik hem bijvoorbeeld sturen, want dan gaan we het oeren meer als vult. Hoe het mooiste best, welkom. Dank u wel. Jos was naar die eigen cv of net? Ja, dat mat je wel eens ergens inleveren. Hè? Dus een snelweg cv neemt een vriendin van mij met. Maar ja, ik ga wel eens wat dienen. Ja, dat is een understatement. Ja. Maar wist zulke dingen die gebeuren. Weet je, een stripje krijgen net en wat op je paard komt, nimmer je. Had je wel ooit iets van een planning hoorn of net? Ja, maar daar is nooit wat van uitgekomen. Nee, ik bedoel, ik zie het heen en dreig in Nijmegen. En toen belden ze niet van culturele haardster. Nou, ik die een klusje in Amsterdam, Sexyland, wie ik directeur van. En toen dacht ik van, nou komt er man hak even niks. Ja, en dan bel je ze van Pakhuis de Zwijger. Ja, en daar hiek ik nooit een nijdacht dat ik dat dwars hoor. Nee, maar ja, te leuk om nee te zeggen. Ja. Wat is er zo leuk hoor? Ja, dat had... Ik ben altijd een nieuwsgierig baas geweest. En de makkelijkste manier voor mij om te ontdekken hoe dingen zitten, is toch erin te werken. En daar is mensen die leren een prototrot te reizen. Er zijn mensen die leren een prototrot te lezen. Maar bij mij is dat werken. Dus dan kom ik dingen in en dan mat ik wat. Want ja, dan mast hij altijd direct verdiepen. Hoe zit het hier? Waar gaan we het hier verzezen? Wat gebeurt hier? Waar gaat het eigenlijk oer? Wat voor doel had het? Wat we hier ontwaan binnen? Ja, dat soort vragen. En dat vind ik altijd super nieuwsgierig. Dus ik wil heel graag weten hoe dingen nou echt zitten. Ja, en dan via werken is dat zo. Dus ik ben een paar keer in Japan geweest van mijn werk. Dat vind ik echt super leuk. Ik ben er eigenlijk 1 keer als toerist geweest. Dat vind ik volle minder leuk. Want toch werken, dan kom je mensen in, dan mat je wat met elkaar, dan heb je elkaar wat te vertellen, dan is er de spanning, want dan moet ergens wat verzet worden. Ja, daar heb ik gewoon aardig iets aan. Dus ja, dat zeg ik het bij mij. Ja. Probeer je wel eens wat te verdiepen. Hoe staat maar hier? Zit hij bij de koffie en dan gaat hij ergens heen en dat soort dingen. En ik denk, een vast onderdeel van die werk is zeker met al die ad interim klussen die het gewoon haast. Ja. Dus elke keer, maar toen zei ze het al een beetje, toen moest er ergens binnenstappen. Ja. Toen moest een groep mensen, moest die zelf zien litten. Toen moest die groepen analyseren, moest met mensen omgaan. Had hij dat altijd al zo lijn? Maar er moest toch elke keer een soort drempel in, lijkt het mij of net? Wist hoe je die gewoon uitsteekt, ik ben 4 minuten er is? Nee, maar dat hoeft ook helemaal net. Nee, er was bij 2 dingen binnenkomen. Dat is het vertrouwen dat de meeste mensen die ergens werken het beste voor hebben. En het tweede is dat het elke keer oors is en ik elke keer misgaan kan.
Dus er was nooit denken van, nou, ik kom hier even om een kunstje te doen, want dat werkt nooit zo. Je komt binnen en dan was gewoon heel goed luisteren. En een beetje normaal doen. Het is gewoon vriendelijk wezen met je mensen, het gesprek voeren, dus een vraag stellen, daar is wat van vinden. Ja, ik vind dat nooit zo complex eigenlijk. Maar ik ben net een echt sociaal dier. Hè? Dus als je een receptie hast, dan kan ik gerust in een hoekje staan te sjen. Dan ben ik net per se degene die... Ik ben geen gangmaker of zo. Nee, ik lees ook in een artikel een soort sociale einzelganger. Ja, dat had Erik Akkerman, zo'n collega van mij, die schreeuwde dat in de recensie van mijn boek. En dat is ik wel een beetje zo. Ik ben wel... Nou, ik ben erin en eruit. Hè? Dus ik ga ooit eens een beroepstest dienen. En daar weer de omschrijving loyal from a stance position. Dus loyaal met distantie, zo in het Fries gezegd. En dat kenmerkt me wel. Ik hou er altijd een beetje afstand en tegelijk zit ik er wel vol in. Dat is het. En ja, dat kun je net zo verhoren. Zo ben je een beetje. Ik ben dat altijd wat west. Ja, ik ben de jongste uit een huishouding en dan kom je wat nij en dan kun je een beetje ontsnappen aan de rest. Ja, wist Nijkommerke, hè? Ja, ik ben Nijkommerke. Ja, mijn jongste broer is zo'n 8 jaar ouder dan ik ben. En die had ik al wat oren afslag genomen. Dus die nou je betiet in het werk en ontwerk en soks. Dus die begon ik betieter met huishoudings. Ja, dan zit je gewoon er wat oors in. Ja. En wie wint verhuizen, hè? Dus hun jeugd wie in Riepsjerk, mijn jeugd wie in Niger, wie in Drachten. Ja, dan zit je er wat oors in. Ja. Hing je je nog steeds om? Ja, Had je dezelfde band met Friesland als toegast? Ja, dus ze waren hier al jaar. Dus de omkazes is net al jaar, maar de broers en zussen wel. Ja, en twee ben nog mijn pensioen en eentje die had nog een camping. En ja. En die vermijdt je nek, vernuver je nek, toch ook al je mooie ding. Ja. Wie is het verwende broer een beetje of net? Ja, dat zeiden ze altijd oer dat die verwend ben. Ik zei ze altijd dat het liefdevolle verwaarlozing is bij Nijkommerkes. Helemaal goed. Dus ouders hebben meestal bij Nijkommerkes net zo volle zin meer om het gevjocht nog om te gaan. Dat hadden ze bij de ouderen al dien. Dus de ouderen die gaan een beetje de norm zetten. Hè? Dus afspraken over hoe laat dat je thuis komt en dat soort dingen. Daar ben ze heel streng op bij de oudsten. Maar bij de jongeren dan klopt dat er wel wat bij terug. Is dat nou al je bewust? Dat denk ik net. Het is natuurlijk zo dat mijn oude die hier het financieel krijgt wat beter toen ik in mijn jongste jaren weer dan dat het hier met traaien ben en in het opgroeien. Dus ik zal verst in de wolveert jaren daar wel eens een extra trioke hoorn hebben, maar wie moest net altijd werken. Dat is extra. Dus het weer nooit eren, het weer nooit riek. Nee. En uit die boek, en daar gaan we straks verder over praten, blikt ik wel eigenlijk een mooi plattelandsverhaal. Hè? Van het dorp. Hij heeft hier een centrale rol, wel best wel. Hè? Ja, klopt. En dus soort wat dan zie je in een boek, die heeft de dorpsburgemeester. Ja. Hij een beetje de informele, hè? Ja, wie wat informeel. Zoals hij weer echt net een mens van de formele wereld. Maar er gebeurde in het dorp net zo heel volle zonder dat er een van uw huishouding bij weer. Dus samen is het een beetje zien. Dus mijn broer en mijn zuster die zitten heel actief in het dorpstoneel, nou, de feestcommissie, dwarsbelangen. Nee, dwarsbelangen wie het eerste wat is hij net woord. Tjerken, rieën, koer net omdat er koster weer, maar in het tjerk alles wat er om een takje wol en in het dorp jeder wol in het tjerk. Nou ja, dat soort dingen. Beetje het klassieke plattelandsverhaal, hè? Ja, eigenlijk het Frieske dorpje. Ja. Denk ik dat het in Greensland en in Drenthe misschien hetzelfde verhaal wel opdwaken is. Oh, vast. Ja. Vast. Ja. Dus dat is echt universeel platteland, denk ik. Ik denk dat het in Frankrijk en Italië net heel oors is. Nee. Je hebt mensen die er wat van meidje, die een feestje organiseren en die het van horen. Dat weer bij u zo. Ja. In die boek wordt het wel een beetje waarom naar de oude verhoudingen, hè? De dorpsverhoudingen, lietsbestuur. Hast daar altijd een hang of hast ook een periode gewoon dat zei ik in een grens, ik in een studie aan de universiteit, best Koemel oude hoor studeert overigens. Ja. Amsterdam, Ronestadt, grote projecten. Ja, ik pretentieus, hè? Ik ben altijd in en uit. Dus ja, het dorpsleven zat ik daarin opgegroeid ben altijd nog bestuurd. Dan zal ik daar nooit volslijn meer deel van uitmaatje. Dus zij is dat. Wist het ontgroeid of was er afskier van aan? Ja,
Ja, om de stap naar de stad en het universitaire en dat soort van leven te kennen, dan mast je daar in een afstand van nemen. Oors dan wel dat net. En later komt er wel weer leefde in weer waarom. Zo gaat dat een beetje nevens me. Maar du kiest nooit helemaal weer waarom. Maar dat is ik denk dat dat voor elke iemand is. He, dus du groeit uit in jeugd, du groeit uit in leven, en daar komt wat nijs voor in plak, en dat had ik zien waarde, en dat had ik zien interesse. Nee, dus het is net zozeer dat ik heel bot zelf en waarom wil naar het dorpsleven van vroeger, want daar zie je een hele grote voordeel nog, maar er zie je een echt hele grote nadeel nog. Maar wat ik wel denk, dat is dat we in de manier waarop het voor samenleving organiseert dat we daar verlies in doordat we dat echte liedskalige net meer En dat betekent wel dat er een protte mensen binnen die hun net genoeg meer verbonden vielen met de wereld voort om hun heen. En daar zullen we wel weer omdenken van haar matten. En daar heb je symbolen voor nodig. En ik ben oud genoeg om te zien dat we in de manier waarop we ons meerschap organiseert naam van hele protte rituelen. En dat nou kerkelijke rituelen binnen of familierituelen, van trouwerijen, verlovingen, dwarpsfeesten. Er zijn heel veel rituelen. De optreden van de blaasorkest. Er zijn gewoon heel veel rituelen mee voortgaan. En ik denk zelfs dat mensen toch verlet hebben van symbolen tegenbij. En ik zou dus wel graag willen dat we op een of andere manier weer de oerhiet een gezicht jouwen op het liedse niveau. En op het dwarpsniveau, op stadsweekniveau, dat maakt het me dan net zo vol uit. Maar het mag dichtbij wezen. En het is nog net dichtbij genoeg, denk ik. De kloof besteedt dus? Dat is één van de kleuwen. Dus er ben wel meer. De kleuw tussen mensen die praktisch ontwerkt binnen en de mensen die theoretisch opleid binnen, die kleuw is er ook. De kleuw tussen platteland en stad is er ook, maar die wordt ook wel eens wat oerdreur. Dus er binnen protte kleuwen, maar een oerhiet die een beetje dichtbij zichtbaar is, dat zou daar wel in helpen. Muziek. Wat wil je er eerst? Muziek? Wat het graag was dat ik draai? Nee, ik gewoon even. Ik vind dat heel grappig hoe jonge mensen moet bewust worden dat de muziek besteedt. Hè? Ja. Vaak zit er een plaat of een radio te scallen en eerst valt het kwartje of zo. Ja, nee, dat is. Hast je dat ooit gehoord? Nou, het weer er altijd. Want in die zin wie er een link met het korps. Maar zwem song. Nee, wie spelen. Is hij weer in de korpswereld actief, maar meer organisatorisch is maar. Maar is mem song. Die zong een protte. Wie is sopraan in het koor van het kerken. Dus, en die zong ik graag een protte in een huis. Dus de mensen had een goed zin hier, want dat ging nog wel eens wat op een delbus mem. Maar dat weer een aardigheid. En de radio's die eens altijd noon. Dus er weer altijd een bon muziek om je heen. Net niet. En ja, ik hier oudere broers en zussen. Dus die namen die popmuziek uit de jaren 60, 70. Maar die jaren 70 popmuziek is echt wel heel saai. Zeg maar. En ik ontwikkelde wel een wat oren smaak. Dus in mijn jongste jaren hoorde ik heel wat van de echt lode muziek. Dus Motorhead. En ik Paranoid van Black Sabbath is toch wel een van mijn favoriete dingen. AC/DC, Jadder daarbij. Dus dat soort dingen. En toen op ieder moment maakte dat wat plak voor de New Wave punk muziek. Dus Dead Kennedys, de Clash, dat soort van dingen. Daar heb ik echt wel een liefhebber van. En dat geeft wat oer naar de wat rustigere kant. Split Ends is de letter weer dat Crowded House. De broers Finn, zeg maar. En daar zie je ook Paul Weller, een groot liefhebber van, zeg maar. Nou, en vanuit daar is het gewoon een keten van mooie dingen. Ik hier wat muziek mijn naam.
Want om muziek zit ook wel vaak een verhaal. Dus ik mij nog graag Herman Brood luisteren. Omdat ik toen ik tretje weer in de manege van Akkerum wie een concert van Herman Brood. En mijn broer die moest het taapje, dus ik mocht mij. En hier weer echt te dronken om het podium op te gaan. Maar het is toch een ervaring waar je altijd van horen blijven. En zulke dingen. Hè. Dus ik hier... Ik ben Schotse directeur geweest van Oerol. En toen gingen we de opening van Oerol. En daar moest muziek bij zelfs. En het weer striem in waar. Het reinde dat het eerde. En alles wat voor die opening betocht hier, mijn concerten in de Boedeloft, is alles aflost. Want het eerde en het eerde. En toen gingen we één ding zijn we dat zetten we toch nog even terug. Dat weer de gedachte dat Keitman optreden zoe op de Fonteinbar. Dat hij daar allerlei en dat hij dan in een omheen kwam. En we zeiden nou, wie zet het eerst terug, want het liep het dat het droeg werd. En het waard droeg en er kwamen zinnen achter hem omheen. Dat beeld, zeg maar. Ja, dat bleef ik altijd associëren met Keitman. Is net alles wat hij docht is goed, maar sommige dingen zijn echt fantastisch. En we hadden toen een heel ingewikkeld project met in de natuur, met Keitman en Keitopia, een heel soort van landschap, muzieklandschap dat zien maken. Ja, en daar was dan toch herinneringen aan die muziek altijd warm houden, zeg maar. Ja. Wie hebben er mij trouwens, Keitman en het nummer City is Burning. Volgende plaat, we ook maar Typhoon waren. Even nog even wat lekker op tempo. Ja. Waarom specifiek Typhoon en het nummer Hemel valt? Nou, Typhoon is echt een van de mensen die ik trof van haar op Oerol. En ik vind hem een buitengewoon sympathieke muzikant. Wat ik extra grappig vind, dat is dat zijn roots vanuit familie extra mooi vermengen met zijn Saksische roots, succes. Hè? Dus hij treedt echt wel op met André Manuel. Dus dan zit hij heel bot in die... En de eerste tek in zijn tongval. Hè? Dus het is aan de ene kant is het Surinaams en aan de andere kant is het Zwols wat hij zongt. Dat juist in zijn stem, dat vind ik zo mooi. En hij is echt maatschappelijk toch heel erg geëngageerd in zijn muziek. En in dit nummer gaat het wel heel bot over de vraag van hoe zorg ik er nou voor dat ik al die verschillen tussen mensen die het verzabot onder het uitvergrutjen binnen... Hoe kunnen we die nou eens oerbrengen? En zijn metafoor is dan dat als de hemel valt, dan zullen we hem toch zelfs tillen matten. En dat vind ik een mooi beeld. De hemel valt, de druk op God wordt groter en ze draagt het allemaal. Maar als de hemel valt, zullen we het samen moeten dragen en kunnen zij en Allah samen even weg. Misschien ben ik een domme jongen, maar mijn God, zeg maar waarom men zonne blijft verkondigen als liefde de bron is. Dat is geen brood, maar Hemel valt, Typhoon, lekker nummer. Het staat op het muzieklistje van mijn gast van Joert, Oets Westerhof. Ik neem maar even cultureel bestuurder. Ja, de cv waar je Uets en ze is ooit cum laude oorstuderen. Wie dat trouwens, Oets? Ik val die maar even... wat zijn? Er gaat muziek draaien. Zie je altijd op het spoor van dat zat te doen of net met die studie? Of is het die wat hoe kwam of zo? Nou ja, ik wie de eerste van uw huidzienkant in de familie die het überhaupt studeerde. Wat weet je nou als je daarom beginnen? Dus ik hier betocht dat Jochen wel wat van me weer. En dat rond volslijn verst. En toen dacht ik, nou, dan wordt de journalistiek er ook wel in. Ik had het idee dat dat wat nieuwsgieriger is. En toen was ik uitlotten voor de school van journalistiek. Die was toen in Ien blijkbaar heel populair. En toen had ik me maar aangemeld bij Nederlands. En mijn doel eigenlijk om wel... dat begon wel wat, die interesse begon wel wat te komen. Om kunst en kunstbeleid te studeren. En dan moest dus een taal of kunstgeschiedenis hebben om daar instromen te kennen. Maar toen hiek ik dat die en dat Nederlands. En toen blikte die letteren, dat algemene letterenverhaal, dat weer organisatorisch nog een puinhoop. En dat weer voor mij net zo verstandig om ik bedoel, ik hier gaas van mezelf genoeg. Dus
Dus ik koer maar beter dan blijven in dat verste stramien. En dat had ik die in. En daar ben ik... Nou ja, eerste hier een negatief studieadvies. Tweede hier negatief studieadvies. En toch maar wat troppield. En toen kreeg ik wat verkering. Mijn famke die zei, maar dan moest ik eens een keer studeren. Oet. Ik zei, maar... Ik zou eigenlijk net weten hoe dat maakt. Ik zei, wat bedoel ze nou? En hij zei, dat is nou een tentamentak is en dat is dan gewoon alle stof beheerst. En dat is het wist Omdat ze het al uit in Holle leert had. Nou, en toen had ik dat eens wat proberen. En toen wie het in een makkie, zeg maar. Maar dat hier ik nog nooit in. Dus ja, ik lees zo'n boek wat terug. Ik bladerde dat eens wat terug. Ik maak eens een keer een Utrechtselsje. En dan... Nou, en dan rommel je wat verder en dan ga je dat wel terug. Ja. Ik koer dat eigenlijk helemaal net zo. Dat gestructureerde studeren. Nou ja, dan vreemd ik, want er zit daar een soort streberigheid achter. Nee, dus niet. Nee, dus. maar toen gaat hij niet en gaat me makkelijk af. Ja. Dus dat. Ja, ik bedoel, ik had wel wat krieg, want dan maak je ding net af. Maar dat studeren, dat moest ik helemaal ontdekken. En later heb ik wel ontdutsen dat ik gewoon net zo goed ben in het automatiseren van kennis. Maar daar kom je achter dat je zelf bent. Dus met zo'n tafels oefen je wie een drama. En toen dacht ik, dat weer bij mij exa. En we moesten vroeger op een legere squal altijd een psalm uit de Holland leren. Op manje mannen moesten we die dan opdreunen kennen. Ja, dat was voor mij een hel opstaan om dat uit de kop te leren. En later ontdek je hoe dat zit. Dus zo'n ontwikkelingspsycholoog had het wel eens uit zijn. Die zei, ja... Er is twee soorten band die alle band willen uit het loophek waaien. En je hebt band die probeert het en die probeert het en die probeert het. Nou, dan gaan ze 1000 keer proberen en dan slagen het onderuit te klimmen. En je hebt band die probeert om de leuning vast te krijgen en die denken, oh, dat kan ik net bij. Dus die stapelen hun brattersgord op elkaar en klimmen er dan uit, zeg maar. Nou, ik ben tot die laatste categorie. En dan is automatiseren zit net zo in je patroon. Dus ik ken ook heel slecht oefenen met dingen. Ik doe het wat echt of net. En toch hast in die werkbare leven al heel wat managementklussen hoor. Ja. En dan denk ik, maar dan ben ik een leek even. Dat gaat alleen maar om structuur, organisatie, reorganisatie. Ja, maar het groenje van hoe dingen functioneren is een heel oor proces dan het zelfs functioneren in zo'n structuur. Dus ik kan heel goed een structuur deel zetten, maar er zijn oren mensen volle beter in om in zo'n structuur te leven. Dus ik kan wel steeds, de boekhouding is hier net op water, maar dan zie ik gauw een accountant die ervoor zorgt dat het op water komt. Dat hoef ik net zelf te doen. Nee. Maar je zorgt al gauw een organisatie wat er onderhand is. Tenminste, Ja, had dat gauw toch? Ja, in de regel wel. Ja. Maar het gaat altijd door mensen en hielp. Ja. Is dat gewoon het terugkerende verhaal eigenlijk? Ja, altijd. Hè? Dus je hebt altijd mensen die het hun best doen. Je hebt altijd mensen die ook hun best doen, maar net hetzelfde willen als die andere mensen. En je hebt altijd mensen die het graag willen dat ding verhoren. Je bent ook altijd mensen die graag willen dat ding hetzelfde blijven. Er zijn mensen die het rond willen. Er zijn mensen die willen opdrachten hebben. Ja, zij is het altijd. Het is altijd een mix van die dingen. En daar maak je dan zie je naar, ja, maar waarom besteedt het eigenlijk? Waar is dit voor? Wat maakt dit doen? Wat voor doel had het? Wie gaat dit oer? En waarom steken we hier energie in? Waarom steken we hier yield in? Dat zijn de vragen die het altijd spelen. Ja. Maar dat is het begin. En dan komt er een soort analyse en dan moet er vaak een oplossing komen. Ja. Maar die gaan mensen zelf meestal wel. Ja. Dus ik is gewoon over in gesprek. Maar haast ooit moeite gewoon mee, want dan mag toch een beetje beginnen te scoren met mensen, denk ik, of net? Ja, maar dat is mensen willen meestal wel wat. Dus dat is ook altijd net zo. En dat vind ik net altijd heel moeilijk. Ja, soms wel. Soms dan. Soms kom je een keer bij een rechtbank uit. Maar dat vind ik eigenlijk altijd verlies. Dus als er advocaten om te pas komen, dan heb je meestal je werk net goed in. Precies, als een soort eindpunt. Ja, nou ja, het kan altijd zo wijzen dat je ergens net uitkomt. Maar waar dan ook. Maar ik vind het eigenlijk altijd een schande van energie en de drukte en de argwage. En het gaat ook altijd mij verlies. En dat is helemaal niet nodig. Maar het is gewoon zo dat op sommige plakken, in sommige situaties, dan is het gewoon op mijn mensen. Dan is het clear. En het moment van clearwijzen en dat mensen daar zelf ook aan taal binnen, dat is net altijd een gelijk. Maar je hebt het wel in de context waar ik werk, willen organisaties met een creatieve opdracht. En
creatie gaat altijd naar de intrinsieke kwaliteit van mensen. Dus wat ze werkelijk kennen. Maar het had ook altijd met tijdsgewricht te maken. Sommige dingen binnen professioneel supergoed, maar er is op dat moment even geen omdenken voor. Ja, dat is dan spietig, maar dat is zo. Ja. En daar moet je altijd een balans in ziekje. Ja, het is natuurlijk een stuk minder exact als het in de fabriek komt. Dus is een zelf wel pakjes koek maar er komen per uur en daar kun je hier op aanrekenen. Dat is in de culturele veel een stuk minder, denk ik ook. Ja, dat is extra. Maar van de andere kant, bij mij in de Street de man die had een paar dropjesfabrieken. En als juist hoe die dan echt weer praat over zijn product, dan zitten er echt alweer keuzes in. Van deze smaak is wel in de mode, deze smaak is net in de mode. Dit papiertje werkt wel, dat papiertje werkt net. En dit product, ja, is wel leuk, maar dit soort drop wordt echt alleen nog maar iets van boven de 52. Dus dan zitten we toch eens wat oors dan maar. Ja. Dus het is echt weer net zo wezenlijk oors. Nee. Ja, maar het is in de cultuursector wel heel sterk zo dat het gaat om een soort van inhoudelijke kwaliteit die een houdbaarheidsdatum had. En dat rent net altijd een parallel met hoe een organisatie hem ontwikkelt. Nee. Vreemd, kijk nog, ik ken wel mensen die ze daar in management zitten of tijdelijk of wat langer. En die studeren zich helemaal het heen en weer. Constant bezig met training, naar je inzichten, naar je managementvormen, zeg maar. Van agile tot weet ik veel, wat er dan weer speelt. Dus doe dat echt? Nee. Die indruk wekst ik net. Nee. Nee. Dat is constant met die kop in de boeken zit. Nee, maar je moet de tijd wel verstaan, hè? Dus ik probeer wel altijd scherp te blijven op wat voor discussies speel je nou en in welke mate speel je die in deze organisatie ook. En daar moet je wel te verhouden altijd. Hè? Dus we hier ik werk nog bij Pakhuis de Zwijger in Amsterdam en dan zit in het centrum van let me zeggen, het benemen van alle vormen van identiteiten en levensstijlen die er binnen. En dat is der belangrijk in de taal. Dus ik denk dat dat in het dorpscafé van Oudegeer net heel belangrijk is, maar dat is in Pakhuis de Zwijger is dat wel van belang. Dus hier een sollicitant en die voelt dat wel wat ingewikkeld al. Hoe gehst u daar mee om? Ik zei, daar haast hij gewoon dat te verhouden. En als dat net was, dan moest je gewoon net wezen. Dan is dit in plaknet. En zij is het wel altijd. Dus je moet je wel maatschappelijk. Hè, dus had ik bij mensen hoe de vlier kom die tjerks binnen, dan denk ik er wel om dat ik net een keer per ongeluk een verkeerd witbroek. Dat had net maar te krijgen dat ik dat wit oors net is broek, maar je verhoudt je een beetje tegen om jou en daar probeer je wat rekening mee te houden. En daar probeer ik wel altijd in. Dus als er mensen binnen in de organisatie die zeggen van nou, we willen heel graag via Scrum naar dit probleem zien, dan nodig ik ze wel uit om dat te organiseren, want blijkbaar zit er voor hun een perspectief of een manier in om dat te doen. Maar dat wil net zeggen dat ik daar zelf door een specialist in wezen moet of wezen wil. Maar dat hoeft ik helemaal net. Er bestaan gewoon alle lijntjes een beetje bij elkaar. Ja. En de mensen met het zelf oplossen. Uiteindelijk. Ja, maar als mensen het net zelf oplossen, maar dan krijg je geen draagvlak. Nee. Ik bedoel, net hier wil dat een oorvorm tinkt. Dus uw soort werk is toch vooral de mast benemen west die zwaar hoe makkest. Dus als denkt dat iets wat net goed komt. En du mast benemen was het hoopst dat er gebeurt. En volle meer was het eigenlijk net waar. Want dan ontneemt mensen hun eigen positie op wat ze hoe ze voor hun werk denken, wat ze aan het waan binnen. En dat in de long run werkt dat net. Du kunt wel op heel korte termijn al je cosmetische ingrepen doen, dat weet ik al je wel. En het is heus net zo moeilijk om de cijfers van een organisatie op korte termijn even te verbeteren. Twee jaren krachten eruit en afschreeuwen in IR-X en in IR-Y zodat het er al een stuk beter uit. Maar dat soort van trucs binnen de wel. Maar een organisatie wordt er onnares net volle beter van. Is wel eens net op die plak weg? Ja. Dus binnen per dagen zie je dan, oké, dit wordt hem niet. Nou, dit wordt hem niet is dan echt weer wat te volle zijn. Dat heb ik nooit echt meemaken. Maar ik ga wel
op plakken West waarvan ik achteraf constateer van nou, deze organisatie die hier meer sprongen meidje kent dan dat er makken had en dat hier misschien mijn oren wezen had. Ja. Had wel zo'n opdracht waarom, jong? Ja, ik weeg direct wel eens een opdracht. Ja. Geen goed gevoel bij. Geen goed. Dus een Skoflien bellen er een van de. Ik ga nog nooit naar een museum leid en de bellen een van de grotere musea in Amsterdam of ik mij woer in competitie. Dus dat hier ik nog net, zeg maar. Maar dus toen oriënteerde ik me even op de directeur die testeert. Ik oriënteerde me even op het verhaal dat er speelde. En ik oriënteerde me even op wat er gebeuren moest. En toen dacht ik, nee, dit moet ik net doen. Want je wordt een te groot beroep dienen op financieel-technische kennis in de rol van de adjunct dietsenziekje of de interim dietsenziekje. En dan was het gewoon net doen. Nee, dus ik weeg hier wel eens wat, ja. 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 Maar ik dacht, toen werd er wel regelmatig in hier dus ad interim. Ja. Net altijd, maar het zal regelmatig voorkomen dat dat vanwege een kritische situatie is. Er is altijd een wat ondergaan. Dat zoek ze. Ja. En dan kan er eigenlijk een team, een groep mensen vast wijzen. Dus toen zelf de sleutel net vindt. Dat is zo. Ja. Ik bedoel, net Ian is God, ik ook net. Dus Hoe lang jou is zelf meestal de tijd? Of hing het dat een beetje van... Nou, ik vind altijd, dan was een weekendstrijd jou echt om je ginnesje. Dan was net al te volle dwaan. Maar behalve vriendelijk wezen en vragen stellen. En vooral luisteren. Ja. En dan had je een soort van lijn die het inzest. Maar dat is bij mij al je vrij intuïtief. Ja. Helpt het dan? Als er nog de woordpik best nog? Of Ja, nou, had dat deel daar niks mee te krijgen? Ik ga wel eens zijn dat elke keer dat ze Friesen in de media... elke keer dat we een biertje drinken... als ze Friesen nuchter nemen... dan hebben we het hele jaar dronken. Ja. Dat is... maar ja... Ik probeer hier net lieke hut te praten... als dat ze in Amsterdam praten. Jij er misschien wat stariger dan ik hier toch. Ja. Dus je bradje daar wel mij. Maar ja, wist... Ik ben 1,93. Ik heb blauwe ogen. Dan haast al zoveel voor in dit soort werk. Daar was die heel wat van bewust wezen. Dat is ik had er wel echt van werken moeten om te komen waar ik ben. Maar en die carrière is zo goed als niet de laatste klus. Hè. Dus het is ook het blijft al je kwetsbaar en fragiel. Maar je hebt wel het nodige mij. Volle vinkjes hier is het, haast? Nou, een stuk als 5, denk ik. Ja. Hè? De roemruchte zo'n vinkjes. Ja, van, die heb ik echt net. En ik zie echt wel het verschil met zo'n en 5. Dat is echt wel zo. Er ben echt kring waar het net vanzelfsprekend is om in te wijzen, echt van mij. En ik ben op een protte plak in West. Hè? Dus ik hou al jong in mijn carrière een skofje in de politiek omhuismannen. Dus ja, was actief voor de PvdA West? Ja, dus ik ga werken in de tijd dat Kok premier weer. Dus ik ben wel eens in het torentje West. Ik ben actief West in meer muziek voor de klas. Dus ik ben wel eens op een paleis West. En ik ga wel eens een koninginnen de Hanja mocht. Dus ik ben wel eens hier in de West van een jonkje uit Nieren. Vind ik dat altijd best wel aardig. Maar dat wil net zeggen dat je er echt bij. En dat verneemt wel, dat is wel het verschil tussen 5 en zo'n vinkjes. En dat haal je als net in een... de kist het keerpje. Dus mensen die het heel riek binnen, wat ik net ben, maar mensen die het heel riek binnen, die kennen hun positie keerpje. Maar dat wil net zeggen, dat is echt mij dorst. De Engelsen zeggen, it takes 3 generations to raise a gentleman. En ik denk dat dat wel een beetje zo is. En toch denk ik... zeker in Nederland op dit stuit, met de hele polarisatie. Ja. Dat als mensen het Oets Westerhof haar, dat ze zeggen, ja, dat is culturele elite. Ja, dat is ik zo. Dat is ik zo. Maar daar viel hij dus geen onderdeel nog steeds van. En nou, ik de denk vraag daarop vast is eigenlijk, misschien mag ik wel eens beginnen, besteedt hij u wel, überhaupt de culturele elite? Nou ja, dat is al de eerste vraag, zeg maar. Maar, ja, maar... Als tu 3000 netto verdienst, dan is bij de rijkste 1% van de wereld. Daar ben je in Rusland een hele protte die daar rond komen. Als tu zoals ik leerling juist
in culturele instellings, dan jest dat een culturele elite. De vervolgvraag is, wat is de positie van die culturele elite in uw land? En daarin onderscheidt het uw land hem heel bot van bijvoorbeeld Duitsland. Want daar wil je echt met statuur behandelen als je dat doet. Dat is bij ons net zo. Ik weer belutsen bij Hannover, culturele haatstad. En daar weer een soort van congresje, dus ik kwam daar. En dan komt de burgemeester en mij daar Nederland even op de eerste rij zitten. Hier. En dan begint het congres en dan neemt hij eerst even 5, 6 gasten die hij een speciaal welkom hiet. En dus dat die echt bij mij. En dan zei hij hartstikke welkom Herr Westerhof, dat ze hier zijn. En dan zei er echt in de zaal. Maar dat er dat zei in de zaal, deze man is voor mij wichtig. En dan gingen er voor mij alle dwar niet. Dus de directeur van het mediabedrijf, de directeur van een drogisterijketen en dat soort dingen. Dus toen was direct Gong Jun het volk van Kwieze in zijn stad. Ja, dat is in Nederland helemaal net zo. Dus ik kom wel eens ergens en ik praat wel eens met Ian. En ja, ik ben lid van die elite. Ik al zoek dat zelf altijd ontkennen, wel dat is gewoon net zo. Dat is zo. Maar het site ik ben net zo volle. Nou ja, de vraag is het slim? Ja, nee. En wat er erop te zien? Ja. Maar, en misschien nog wel intrigerender, waarom is die strijd dus in Nederland speelt het echt een rol op dit stuit? Ik weet net dat in Duitsland extra speelt. Nou ja, dat just daar echt zelfs. Maar waarom is de haat en nijd naar wat dan elite neemt wordt? Waarom is dat? Kun je dat verklaren? Waarom dat in Nederland dat speelt op dit stuit? Omdat ik denk dat er mensen echt belang bij hebben om dat verschil heel wat op te pimpen. Want die hebben daar voordeel bij. Want ik denk echt de polarisatie en de ruk naar rechts, nou, dat had een heel soort oorzaken. Ja. Maar één daarvan is denk ik een soort onderliggende culturele strijd, heb ik het idee. Ja, dat vreegt wel een protte zin even om daar wat over te zeggen, zat ik er net joch. Maar als je wolle dat mensen net zo hun bekroortje om hoe het economisch met haar gaat, dan moet je ze aanleiden met een culturele kwestie. Dus beetje brood en spelen dus? Ja, dat is wel een soort van mechanisme dat je eronder leidt. Want als je sjos naar wat er in uw samenleving onder de hand is, dus op de internationale OESO-staatjes gaat de kwaliteit van uw onderwijs naar beneden. Wie had nog volle beter dan een protteland, maar het gaat wel naar beneden. Nou, als die jongen Ben hast en die wil een hoes had, dan wist precies hoe het zit. Dat is een drama. En zo hebben we er een hele protte onderwerpen, weet je wat van Fine kennen. Hè? Dus de verlies van keepkracht, energieprijzen, al dat soorten van kwesties. En dat binnen politieke keuzes. Want we zorgen dat het financieel in een beperkt deel van de samenleving enorm goed gaat. Vooral met mensen die daar net per vast zelf voor hoeven te werken. He, dus we binnen heel goed in het beleen van belezers en dat soort van dingen. Ja, van kapitaal maak je nog meer kapitaal. Ja. Om het even heel plat en simpel te zeggen. Zo is het. En dus just dat er een protte war die in wordt om dat in stand te houden. Nou, en dan moet je mensen aanleiden met culturele kwesties. Dus het is want het is heel makkelijk om te zeggen van het leidt onder vluchtelingen. Maar ik geloof dat 3% van het huisvestingsvraag wie vluchtelingen en 90% dus net. Ja, maar toch doen we alsof dat het grote probleem is. Ja. Hein de Haas, een Frieske jongen, die was een keer uitnodigen, die is hoogleraar migratievraagstukken en die weet dat haarfijn uit te lezen. Het probleem is nog helemaal net groter dan dat het 20 jaar lien weer.
Het wordt wel framed als een gag. Ja, en wie houdt het probleem ook in stand? Je hebt nu de journaals ermee, Ja. de kranten, de Maar daar achtergrond. We gaan al in het ter apel om de schrijnende verhalen Ja. op te tekenen. Ja. Het prima, de binnenschrijnende verhaal. Arno Grunberg, de schreeuwer, en als die neemt, dan zit ik direct in de kamp, dat weet ik ook wel. Maar die had iets heel moois kreun in een van zijn columns. En die zei: wat jou bindt, dat moet jou in stand houden, want anders dan valt de verbinding voort. Dus op het moment dat je zijn hast dat buitenlanders het probleem binnen en andere mensen vinden dat ook, dan mag dat ik wel volhouden dat dat zo is, want anders dan bist die aantrekkingskracht kwijt. Datzelfde geldt in elke beweging. Hè? Dus als de kerken net in staan hier horen kist, dan verdwijnt een CDA. Hoe je het ook wendt of keren, de ontkerkelijking had daar een wichtige rol in spelen. Als je ervoor zorgt dat gemiddeld jongen arbeiders het beter krijgen, dan moet je echt net verwonderen wezen dat ze dan echt net automatisch meer op een arbeiderspartij stemmen. En als je dus het cultiveren dat plattelanders altijd in de nederklits zitten, wat echt net zo is op een aantal fronten, maar als je dat volhouden, dan moet je echt in stand houden dat er een grote kloof is tussen het platteland en de stad. Ja, maar het is een soort gecreëerd probleem. Dus maar het probleem moet je dus echt in stand houden, want anders dan is jouw aantrekkingskracht voort. En dat soort mechanismen speel je wel altijd een rol in de samenleving. Dat is best ingewikkeld. En dus dit is één aspect van het vraagstuk. Er is echt een vrouw die in Duitsland in de politiek is, die had echt zijn, en daar zit echt wel wat in, dat het culturele gedachtegoed van mensen die het echt in het dagelijks werk zitten, in de uitviering zitten, zeg maar, die binnen wel werd het gaat om hun arbeidsmarktpositie, of werd het gaat om de positie van de arbeider, zeg maar. Daar zijn ze wel aan de linkerkant, maar ze binnen cultureel conservatief. En die wij, daar hebben we net heel veel ruimte voor gehad in de oren jaren. Dus die zorgen dat mensen die cultureel conservatief binnen, maar in termen van de materiële kant van het leven progressief, zoals je ze kennen. Dus van een evenwichtige verdeling binnen. En van die mix hebben we eigenlijk net zo volle te bieden. De SP had dat wel proberen, maar dat is net helemaal slagen. Partij voor de Arbeid, Green Links, die binnen materieel steeds maar progressief, maar die binnen dat cultureel ek. Dat is eigenlijk de hoek waar ik in zit. Maar als je cultureel conservatief binnen en tegelijk wollen dat de wolveert een beetje eerlijk verdeeld wordt, dan word je dat net. En dan show je dat, zo werkt het in Holland, als mensen het uiteindelijk voor het kiezen hadden, is dat culturele toch heel, heel dragend. En dat had Ian als Wilders, maar ook Ian als Caroline van der Plas, haar fijn oorvield. Als je sjoggt naar het partijprogramma en als je sjoggt naar de inhoud van het partijprogramma van met name de BBB, dan is dat heel rechts belierd economisch jongen. En ik werd het gaat om het zorgen van de Ierde, is het gewoon heel rechts belierd. Tegelijk is het cultureel conservatief en had het dus een hele grote aantrekkingskracht op een deel van het platteland. Ook een deel van de stad trouwens, want ze hier net in de steden een protte stem. Daar zit ook een soort van nostalgie naar een tijd die het nooit bestieren had. Maar daar ben mensen gevoelig voor. En wie had te krijgen met een verouderende samenleving. En hoe je het ook wendt of keerde, mensen die ouder binnen, die worden in de regel wat behoudender. En die worden in de regel ook wat voorzichtiger. Nou, in die context maar dit soort dingen beoordelen, denk ik. Toch wordt er de peilingen nemen nog steeds daar. Massaal stemt op Partij de Wilders. Dit gewoon even heel simpel zijn. Is je verkiezingsprogramma's zijn, we stoppen met cultuur. Punt. Ja.
Maar dat is Hoe zocht hij nou? Oh, maar dat is heel simpel. Dat is rechtsradicaal. Ja. Want ik vind Wilders rechtsradicaal, rechtsextreem. Maar toen komt de werkst in de culturele hoek. Ja, hè, maar even als Kreeg je dan het hoedje? Denkt, hoe, Nee, natuurlijk niet. Nee. Ik bedoel, volgens mij had er nog steeds geen meerderheid. En dat betekent dat je er vol in bad zou matten. Dus we moeten er nog verwerken. Dat is zo. Maar ja, dat is dan maar zo. Nee, je moet je daar nooit bij lezen. Hè, maar de wint aan de weekend wien er een miljoen mensen in Duitsland aan het protesteren tegen de AfD. En dus een van die spandoeken die zei van... we halen ervaring met extreem rechts en het is kakken. En daar zijn ze hun heel bot bewust van het gevaar van extreem rechts. In Italië zie je nu al dat de rechten van homoseksuelen inperkt worden. Dus just dat ze al zeggen van als wie de grootste partij binnen, dan krijgen wij automatisch de absolute meerderheid. Dat is altijd met dit soort partijen een stripje. Ze willen wat te zeggen houden over de oor. Ze willen oerheersen en net democratisch. is het nog te stopje? Ja, natuurlijk. Hoe? Ja, het rollen maar z'n allen vaststelling in. Dat is de enigste manier. Maar er ben ik hoopvolle perspectieven op dit staat. Just dat er weer volle meer mensen kunnen lid worden van een vakboen. Dat vind ik een goed teken. En en er ben ik een hele grote krachten en stille meerderheid die het al hier net willen. Nou, die moet hem meer manifesteren. Ik bedoel, het is een... ik hoor ik van echt galgenhumor, zeg maar. En dus ik ben een liefhebber van Doug Stanhope. Mensen met een gevoelige geest luisteren er net naar. Maar die zei... nationalisme, dat maakt het die grutsk op dingen west net om biedroegen hast. En doch die mensen haten die ze net kent. En daar gaan al deze dingen over. Het gaat over wij tegen zij. Ik heb binnen hier in je tijd en mij degene die de Zwarte Piet protesten in Friesland leidt praat. En met degene die de anti-Zwarte Piet acties leidt had praat. En die komen beide best wel praten. En je kan elkaar wel vinden. Als je er maar lang nog hoe hebben. Maar heel veel mensen hadden er geen belang bij om het er lang over te hebben. Want die willen zo'n conflict zo lang mogelijk in stand houden. Omdat ze daar voordeel bij hebben. Ja. Nou, en daar gaat het heel wat door. Is dat een beetje, was ik in die boek schetsen woest? Want het is een boek met twee gezichten. Ja, draaien. Ja. Of draaien, ja. Het is zwier biografisch. Ja. Het is, maar dat stelt zich aan het eind van het boek over, een soort van verkiezingsprogramma. Maar het is ook een soort visie, net alleen op Friesland overigens. Nee. Van heel Nederland of zit je zelfs nog wel een Europees gevoel achter? Nee, ik denk dat Nederland... de meeste besluiten... We doen wel altijd alsof we hier in Friesland alles zelfs wat zezen hebben. Maar het meeste besluiten we natuurlijk net. Nee. Dus het was eerst maar eens de nationale grenzen zien. Want Europese wetten, ja, die moeten we toch eerst zelf als land goedkeuren. Dus het bestuurlijk leidt het toch wel een beetje in Den Haag. En daar vind ik van dat... Nee, we moeten best wat keuzes maken om dat oors in te richten. Ik denk dat dat volle effectiever en volle efficiënter kan. En dat gesprek geven we natuurlijk altijd uit de waai. Want het is weer ingewikkeld en weer te moeilijk. Maar ja, als iedereen dat altijd nu de waai gaat, dan gebeurt er ook nooit wat. Dus ik had proberen om eens wat te schetsen hoe het oors kennen zou. Hakt hij mij de wijsheid in pacht natuurlijk net. Maar zij is het net bedoeld. Dus het is bedoeld als een manier om dat gesprek aan te gaan. Hoe ben de reactie zo nota? Dat de grap is dat die heel verschillend binnen, afhankelijk van waar het lezen had. Want er zijn natuurlijk mensen die het ongennen op het biografische. Dus die vinden dat ontzettend leuk. Dat zijn vaak mensen uit je eigen kring die dat kennen, die dat verstaan, die dat begrijpen. Maar er zijn ook mensen die reageren juist vanuit een
soort van bestuurlijke positie. En die ben vaak toch wel enthousiast door het feit dat ik überhaupt het gesprek over die structuren omga. Want dat is natuurlijk de vraag, hè? Dan brengt zo'n boek de vooruit in. De meeste mensen reageren natuurlijk helemaal net. Hè? Dat is het verschrikkelijke van een boek. Ik ben wend om theater, ik ben wend om Biels in de Keust. En dan is er altijd een moment, dan wordt er een lint knipt of er gaat een doorriepen en een gardinierpen en dan gebeurt er wat. En dan daarna krijg ik direct feedback. Hè? Want ik vind het wel mooi, ik vind het net mooi, ik vond het wel aardig. En als we het decor beginnen, dan wist dat het stik net goed weer. Maar dat ben je... dat ben je wend, zeg maar bij zo'n boek, dat lijkt bij de drukker. En dan denkt hij in Holland, nou vlucht iedereen naar de boekwinkel om dat boek te halen te lezen. En dan krijgt Monty wat ze van voelen. Maar dat gebeurt natuurlijk helemaal niet. Dus het wordt het eerst eens een week en dan wordt het nog eens een week. Wat de hoop natuurlijk wordt dat het iets teweeg brengt. Ja, dat hoopt. Ja, daar werk ik gewoon. En bij gewone mensen of bij de bestuurders of een combinatie? Dit ik bedoel, er is natuurlijk culturele elite. Dit is geen allemansvriend, dit boek. Daar ben ik me heel wat van bewust. Nee, dat was wel te prikkelen en te verstoren. Er zitten al een onderwerpen in, weet je, wat van Fine kennen. En daar zit er wel eens een sneer in, er zit wel eens een prikkel in. De zinsopbouw is net de eenvoudigste. Maar dat haak ik net wel. Ik ga zocht naar een manier om de complexiteit van dingen te vangen. Dat we eigenlijk wel... En accenten dat tussen het liedse en het concrete in het duister leven en het grutte en het abstracte, dat er vol een verbinding van is. En wie toch vaak alsof dat net zo is. Maar het feit dat er in Friesland vol of net een bus rint, had wel degelijk te maken met een keuze die het makken wordt in Den Haag. Dus als toen vol of net bij die mem of bij die moike in het bejaardenhuis op bezietenkist had te krijgen maar wat er politiek om keuzes maken wordt en vice versa. En dat soort van verbanden, die heb ik proberen op een wat brattelijke manier te lezen. Hast toch hoe wagen om ik neem maar even 2 boeken. Ik op draaien komen overigens, dat ben ik maar niet eens. Maar hast toch hoe wagen om ze uit elkaar te halen en de verschillende boeken van te maken? Dat gaat nou wel gebeuren. Want dat biografische verhaal van die, boeiend. Dat zei dit zo de strijd, zei dit zo die familie, hast hoe die beppen. Ja. Hoe die met 2 heren uiteindelijk het graf in. In het boek zit het verhaal, maar ik heb het verhaal van die Heid. Ja, dat is ook wel een verhaal, hè? Poeh. Ja. Dat had ik nog even weer omlezen op een gegeven moment. Ja. Tweede Wereldoorlog, daarna de politionele acties waar die een rol spelen had. Ja. Dat hij bekend dat hij een deesketten had. Ja. Wow. Ja. Hij is toch twijfel om zo'n element wol of net erin, want ja. Het sloeg mij wel even voor de kop, mag ik zeggen. Ja, maar dat is natuurlijk een ding dat je voor de kop slaagt. En wie doggen oer sokken ding ook wel eens wat te makkelijk. Dat is ook een van mijn verhoudings tot deze tijd. Dat is, wie kennen al je zo ongelooflijk ontevreden en leuk op elkaar wezen. Maar we kunnen toch maar beter ziekje om mij elkaar door de tijd te kennen. Want dus just zodra je in conflict en argwage komt, dan consciërs mensen in meerdere generaties. En dat is heel, dat is op hemzelf de strijd wurg om dat zien te gaan. Want zodra er binnen altijd een fantasten die tinken over oorlog en bezetting en strijd en dat soort van dingen. Maar meestal spelen die fantasten daar zelf net zo'n grote rol in. Dat wordt altijd uitbestegen om mensen die daar net zo vol in te kiezen hebben. Dat heb ik echt beleerd lezen wat. Want dat vind ik wel een heel zwier ding, wat voor mij al echt door nadenken maakt. Ik bedoel, Poetin zijn dochter is in Dubai op vakantie. Wilst het gewone volk verrottert in de loopgraven van de Oekraïne. Die arme mensen uit de Oekraïne moeten de strijd oplossen voor u, omdat we uw continent beschermen willen. Dus we helpen ze. Maar we helpen ze echt wel weer krijgsafvallen dat we zelf weer zo weinig mogelijk risico rennen. De mensen die het uitvechten, zijn in de regel net de mensen die het voor het kiezen hebben. En dat is het verhaal van die Heid? En dat is het verhaal van mijn Heid. Is hij hier nooit in Indonesië wezen, maar daar hier er echt helemaal niks te ziekje. En net op het punt komen kwam van dat hij in een... Ja, maar daar weer zelf ook wel iepen. Je zei, ja, wist, doet we daar één keer weer in een oorlog. En in een oorlog gebeuren de dingen die net matten. En dan ga ik ook dingen die net matten.
Dat is het. Wat had het mij, die relatie met die Heidien, op dat stuit? Want ik had het idee dat daar nou, ik hoest het schreeuwst overigens. Nou, geen vrede maar haast, maar daar haast wel een wijn vond, heb ik het idee of niet? Ja, dat is ik zeg maar ja goed. Is dat voort? Zo is hij dus stond toen ik 23 ben. Dus, Ja. dus 24 jaar later, dan moet je denk wel een keer uitvoeren in het leven hoe het zit. Maar toen hij dat vertelde, hoe kwam het toen bij Ja, gewoon? wat mast hij mij? Ja, nee, daarom. Zo is hij het weer doe al slim ziek. En ik denk dat dit ter sprake kwam in het eerste gesprek dat ik mijn hoorn had. Dus, en ik wist wel dat er, hoe zeker het er weer, dat wist er zelf doen nog net. Dus u zei het hier ALS, maar dat weer toen nog een volslijn onbekende ziekte. En en toen hierin kreeg er een aortabloeding. Dat ging met die hele ALS niks te maken en toen weer erbij. Dat weer een blessing in disguise is in de Engels. En dan Hij is echt letterlijk op een operatietafel verstoren. Ja, precies. En dat weer, want ooit dan hier die hele lijdenswij van ALS oor in de matten. Nou, dat is echt geen pretje, zeg maar. Dus in die zin wie het achteraf niet in een laatste gesprek dat ik bij hem hoorn ha. Dus je kent het net nog een keer hoe ha en net nog een keer hoe ha. Maar wat voor mij wel hartstikke duidelijk weer het feit dat hij voelde dat hij zei in het zicht van de deer, want daar werd er een wel van bewust, dat hij dit nog deelde, wie voor mij ook wel een teken dat het er bot mee ompankoeken. Had hij het alleen maar die deelt? Ja. Toeval? Nee, dat paste het beste bij mij om dat te delen. Wist nog hoe hoestig in je best? Gewone hoestigje. Want ik kan me voorstellen dat een heid, even Ja, maar zo'n verhaal, dat verhaal vertelt. Het kan. Zo'n verhaal dat is toch op een leeftijd dat hij op een wie het in held of net? Nee. Ik net toen? Nee. Nou, is hij hier wel ding in die ik. Maar dat bewonder je achteraf. Maar zo, die oorlogsveteranen, en dat weer bij hij Dexa, die hebben een flink pad van hun emotionele leven en gewoon achterlitten. Dus hij wie net zo bereikbaar. Een sluitend boek eigenlijk. Ja, en dat verneem je als band wel. Zeg maar. Hè. Dus die zorgen wel goed voor u als huishouding. Zeg maar. Er wie altijd werken, er wie altijd genoeg geld om het goed genoeg te hebben. En er wie altijd wat mis wat net functioneerde. En Zo was het in een van die interviews zei van ik ben in ieder geval net slaan. Nee. Ja, goed, maar dat weer in uw omjouwing. Ja. Er komt een beetje uit dezelfde streek, weet ik waar ik kan, weer dat net vanzelfsprekend. De corrigerende tik. Ja, de corrigerende tik die bestaat in protehuishoudings, maar dat weer bij ons echt net zo. Daar ben je gelukkig ik net makkelijk bij zitten. Maar ik weet dat wij komen beide uit een tijd dat het dan wel normaal is, zeg maar. Ja. En dus hij het weer echt nooit vlokkerig en zo. Dus hij schold echt nooit zo voelde een teken van onmacht. Dus daar weer er heel beheerst in. Maar soms dan weer er wel opgelopen in die neven. Dat weer extra. Dus hier komt mensen in oorlog, dat soort dingen. Maar hier ook wel een mooi soort wie ziet in hem, die ik letterlijk echt wel bewonderen. Hè? Dus mijn zuster die woer op vakantie. Dat is wel een mooi verhaal. Die woer op vakantie. Mijn vriendin, nou dat wie in die tijd dan net heel gewoon, dat je zondje niet wie of soks, maar u zei dat moet maar wezen. Dus die uitzoegen de ouders ook een beetje dat maar moest. Dus die vrouw in mijn ploeg naar Skiel gedaan, na machtige weken kwamen we weer om, weer fantastisch, tak hem hier weer. Dus weer een simmer van die erop en ja, we willen wel naar Skiel gedaan. Zei dat gebeurt net. En die ouders zijn wel net zien, vriend die is dat net zin is wat net, dat gebeurt net. Je zegt je mijn oorlog heen, maar net naar Skiel. En mijn zuster, nou dan gaan we naar het Boetland daar. Prima, zei hij. Geen probleem mee. Nou, dus zie je in een bus naar Oostenrijk daar. En toen volle letter, toen vreeg ik waarom wie dat eigenlijk zei. Want die vertelde, mijn zuster die vertelde dat letter en waarom wie dat eigenlijk zei. En toen zei hij, nou heel makkelijk, west het paard kent, dan neemt het volle meer risico. Ja, en dat vind ik mooi. Ja. Dus dat soort van observaties in het leven hier de wol, zeg maar. Maar ja, wist ik puberlet, ik wie dwars en ze wie een alpaca en beppen en dus dat wie al je net zo intiem en zo dichtbij en soks.
Dus, en zijn verhaal over zijn street in Indië, dat komt dan een beetje bijpad naar binnen. Dat is net zo dat er dan direct helemaal oeremes van wist, maar dan tinkst dus een maand later tinkst er weer eens aan en een jaar later tinkst er dan zo na en nog een tijd later en tinkst er eigenlijk een apart ding eigenlijk en ja. En staat er veel vergster een oordeel oer. Dus bij hij vond altijd hij vond Indonesië echt een geweldig mooi land. Hij wie er echt graag, zeg maar. Maar hij zei, ik hier daar nooit heen maat. Want ik hier daar niks te ziekje. Net op dat moment. Het wie net met deze kapstok. gewoon een ordinaire bezettingsoorlog. Hij zei, wie gingen erheen en wie tochten dat we de Indonesiërs daar bevrijden. En dat we opstien in de communisten, want zo ben we daarheen praten. Maar hij zei, we hier daar helemaal niks te ziekje. Het wie gewoon een bevrijdingsoorlog van die precies hetzelfde wie is wat de mensen hier vieren. Skienis herhaalt hem toch een prodder, hè? Zeker, ik heb een omkezezer die het in Afghanistan West is. Nou, die komt mijn verhaal, dus die kan mijn verhaal waarom die het bot op lieken, zeg maar. En ik denk als het op dit stuit naar Oekraïne geer zoest en met Russische soldaten praten zoest dat Vanzelfs. vast net alle jaar, maar er een aantal binnen die denken, wat doen we hier eigenlijk? Ja. Ja. Oerleven. Zullen we die gekte ooit uit het systeem krijgen als mee ziet? Maar hij moet altijd optimistisch zijn. Ja, mooi. Ja, streef onbekommerd naar het ideale. Goed zo. Maar er was er dus wel verzorgen dat die incest voor het behoort van dit soort werelden. En dat dus toe via de culturele elite. Nou, dat is in een vorm, ja. Het is een mooi boek, een boeiend boek. Komt er een vervolg op dus? Misschien wel. Wat zal zij het biografisch, zeg ik vooral? Nou, dat weet ik nog net. Ik heb wel een haakjes nog in die leven. Heid, die eigen culturele wereld. Ja, er is nog genoeg wat je vertellen kan. Genoeg om te schreeuwen, ja. Er is genoeg om te schreeuwen. Er is net genoeg tijd om te schreeuwen. Maar ja, er zal verst nog wel weer een vervolg komen. En waar is het vooral druk mij nou? Pakhuis de Zwijger? Pakhuis de Zwijger in Amsterdam. Dat is echt wel een volle bakbaan. En ik ben nog een beetje dwaande west bij Nationaal Park de Oude Veen. Maar dat is correct clear hier in Friesland. Er zit nog een beetje naweeën van. Nou, en dan alle wat lietse putjes. Wat advies hier en ze hier en daar helpen. Ja. Voorlopig drukte genoeg. Ja. Voor het mooiste wierst. Friesland, mijn liefde is het boek dat die tussen alweer een paar maand uit is. Het is gewoon te verkrijgen via de boekhandel. Internet kan natuurlijk ook helpen. Oets. Dank u wel. Graag dank dat je me hebben. Wij hier, ja, en we leven nog eens een deel 12, meidje, want het is weer te kwart al hier west. Maar we hier nog 4 platen klaar te staan. We hebben net ontdekt komen, maar ik wil maar besluiten met Nienke Laverman. En het nummer Dichter. Waarom zij en waarom dit nummer? Ja. Nienke is wel voorbijkam meerdere keren bij echt belangrijke momenten ook in mijn werk, zeg maar. Hè. Dus de opening van culturele haatstad. We zien natuurlijk prominent de haatrol, zeg maar. Zij zoren thuis. En ik ben een hele grote Liedse concerten West. En wat ik altijd een knap van haar vind is dat ze in het hele Liedse komen kennen. Werd de meeste mensen net bij komen kennen. En dat is haar grote kracht als artiest. En dat is net het grote gebaar. Hè? Dus je wint er nooit de Nederlandse popprijs mee. Hoe leuk dat ik Joost ook vind. Echt fantastisch dat hij dat won had. En ik ken heel wat geniertje van dat grote gebaar, zeg maar. Maar als een kunstenaar echt in het Liedse komen kennen, dat vind ik altijd een heel knap. En dat vind ik, dat slaagt het Nienke altijd een heel goed. Dank u wel. Kan net meer steken. Steek de treden dichter van treden dicht. Zo ben ik, zo dicht ben ik bij daar. Van treden dicht, zo ben ik, zo boen, zo vrij. Ik heb hem bij deze dicht. Van dichte treden spint je web. Je weefsel wint uit van uw vingers. Bind hem dichter om het lippen, bind hem dichter op de hoed.